bos. Met een koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Ik ga san nocht om je jedje. Wie het maar mooi. Nog 1 nachtje sliepen. Dat is haar om. Toch? Misschien had de koning door hier en daar wel net een tocht om een cadeautje van mij te keepjen. Ik ben zijn lakai. Ik doe altijd alles voor hem. Of smaat ik maar even bij hem zien. Even zien, had hij al wat van me helle had of zo. Koninghert? Koninghert? Oh, Harry. Ik hier die net jet. Wat doe je efter die stoel? Ik doch niet efter de stoel. Nee, dat zocht toch helemaal verkeerd, hè? Zocht maar. Ik zit in mijn stoel. Nou, ik zeg oors echt dat je efter de stoel zit. Der meest toen net komen. Waarom moet ik daar net komen? Dat is toch... Ik weet het al. Mijn cadeautje zit zeker verstoppen efter de stoel. Vol, nee. Ja, wees. Wol. Ik ben sabliet. Wat is het, koninghert? Nou, dat is geheim, hè? Oh ja, dat snap ik best. Maar vertel mij dan een heel liets beetje. Nee, Harry. Nee, dat ken net, nee. Wacht. Ik stel wel even een vraag. Oh. Dat is makkelijker. Kist er... toch hinnesjen? Nou, dat is een goeie vraag, Harry. Kist er toch in, Sjen? Ja, wist wel, dat ken. Ja, Harry, doe kist er toch in, Sjen? Ik weet het al. Wat geweldig. Het is een zinnebril. Nee, het is geen zinnebril. Geen zinnebril? Wat spietig. Maar het is toch wel wat moois? Ja, het is toch zichtig. En het is heel wichtig. De kerst ervan drinken, de kerst het inskinken. Doek er in onder, want de kerst er net zonder. Snotterraasje. Daar begreep ik hier en dan niet van. Gong dat oer mijn cadeau? Ja, nog 1 nachtje sliepen, hè? En dan wist het. Ik ben zo nieuwsgierig. Wat zou het toch wezen? Ja, doorzichtig, wichtig. Nou ja, ik weet het nog eens net. Nog 1 nachtje. Ja. Spannend. Spannend eigenlijk wel, ja. Het is doorzichtig. En het is heel wichtig. Kersten van drinken. En... hoe ging het nou verder? Inskinken of sok zo wat. Snap je het? Snotterraasje. Ik ben zo zenuwachtig. Ik mat het witte.
toch zat benijd of Harry echt nog... Sst, daar komt er. Wat is dit nou? Dit liep het wel gewoon een pot met vetter. Stomme koning. Wat een rot cadeau. Een pot met vetter. Ik alles zelfs dwaan. De koning kan net eens een goed cadeau voor mij betinken. Harry denkt natuurlijk dat dit zijn heerlijk cadeau is. Een pot met vetter. Maar wat ik daarin nog mis, dat is... Nee, dat is weer geen disk. Maar een liedse, gouden... Nou, kist toereden wat het is. Hippe de piep, hoera! Hippe de piep, hoera! Ja, mooi versje, hè? Ja. Heerlijke taart. Mooi, nou, daar ben ik blij om. Jongen. Ik ben toch zo benijd wat voor cadeautje ik krijg. Wist u dat dan nog net, Harry, hè? Wat het is? Waar? Ikke? Ja. Nee. Oh. Zou ik dat weten met dan? Nou, ik dacht, misschien bist u te nieuwsgierig geweest en in de nacht. Maar nee, dat bist u net, hè, Harry? Nee, zo ben ik dus net. Nee. Dus, Harry, dan wist u echt net, hè, dat ik hier een pot met vetter van die had. Nee, dat wist ik net. Maar Harry, dat is toch pas het begin van die cadeau, hè? Het begin? Ja. Let op. Het is dus doorzichtig. Het is heel wichtig. De kist ervan drinken. Doe erin onder. Want doe kist er net zonder. Maar wat ik daarin nog mis, is weer geen disk, maar een liedse, gouden... Visk! Een goudvisk! Ja. Wauw! Ja, vies het mooi, Harry. Wauw, ja, prachtig. Ja, ik denk, wat zal ik nou van een keepje, hè? Zeg maar gauw in de kont aan, jongen. Nou, komt er, hè? Wauw. Mooi nou, jongen. Wat een prachtig cadeau. Ja. Hier ben ik zo blij mee. Ik heb nooit dacht, Koningert, dat jou zo'n mooi cadeau betekent zoen. Oh, nee? Nee. Maar dus toch. Ja. Lang zullen we leepje, lang zullen we leepje, lang zullen we leepje in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hippe de piep, Hoera! Hippe de piep, hoera! Hippe de piep, hoera!
Vies dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.